Tolle Daniel zitten te even vechten. En twee zijn op de grond gevallen. En Tolle en Daniel zijn nu in gevecht. Ze zijn al verenigd. Daniel en Tolle zijn aan het vechten. Tolle gebruikt een super hyperkracht. Ze zijn op de grond gevallen. En Daniel is ook op de grond gevallen. En Daniel slaat hem. Tolle is op de grond. En Daniel is getackled. En Tolle slaat 2 keer een bek uit. Tolle is overleden. Ik moet we zijn nu echt weg.